december. Waren we het onderwijs naar in de buurt van Hannover om trekker. En toen zijn we wat zo leuk geweest als inwoners van Witmarsum en omstreken hun oude trekker kijk eens even uit de square helpen, dan konden we die eens even zien laten. En toen ben ik maar begonnen om daar wat reclame voor te maken. En ja, wij hadden nooit gedacht dat er zo'n grote opkomst opkomen zou. Dat vind je mooi of je vindt het niet mooi? Dus ik vind het mooi. Nou? Kun je het dan niet uitlezen of dat niet gevoel? Nee, dat moet je hebben. Dat moet je hebben. Nou, die ene die valt op die vrouw en de andere valt op die vrouw. Dat is zo, nou. Smaak verschillen. En je valt op trekkers? Nou, val ik op vrouwenbeleksem. Dan maar staan ze bij zo'n trekker staan, hè, van zo'n 1 cilinder op daar, dat geluid, nou daar krijg je kippenvel van, hè? Ja? Ja, dat is echt weer, dat is zo mooi, jongen. Krijg je ook daar kippenvel van? Daar krijg je kippenvel van, ja. Ja, van het geluid. De eerste keer, hè? Ja, wie vroeger van uw huid. Oké. Je bent malkerieder hier op Witmarsum met de melkfabriek. Oh, dit ding? Ja, hij van 56. Nou, het fabriek is toch ik zo'n 26 jaar en toen werd je beurt. En die huid is er niet meer en dan heb ik hem overgenomen en ik ben een zoon. Juist. Trekker. Je bent een zoon van je huid. Ja. Het is een pleet. En nou ja, dan heb ik de trekkers nou. Vind je het dan zelf ook leuk of? Jawel. Hij steekt best een petje op, hè? Ja, die is van mijn paken best. En deze komt met ik van mijn paken. Ja, hè? En een paar keer er net meer, maar het is een historische trekker, dus ik dacht dat moet erop. Oké. Maar met een Die trekker? Ja. Jawel, ja. Deze? Oké. Hier riet ik straks op. En daar riet hij op. Deze uit Paken vroeger gekocht. Die heb ik al haast 40 jaar gehad. Nou, dat zou die paken wel leuk vinden, Tim. Ja, denk het ik wel. Van boven zit er vast maasje. Ken je dat maar dat piekenvel? Ken je dat even zien laten? Dat kan ik net zien, dat maakt mijn hemd omheen. Nou, zullen we dat helemaal niet doen? Nee? Ja, maar ons geloven het net. Ja. Nou, misschien dat de jurkens er door aan staan. Nou ja, maar... Zullen we het even muziekje? Nee, maar een grapje. Nee. Ja, juist, maar wij moeten voorzichtig werden hoor. Dat ik zo, ja. Ja. Olie terugslaan is goed keer. Voorlopig al. Ja, dan gaat poet in de kraan net tegen draaien. Dochter voert net. Maar dan gaat er één. Dan meestal het inkomen, joh. Het poet in één keer inkomen meer. Nee. Dan gaat Poetin geen boosschuld meer. Nee. Hij ging het van u zo. Ergens. Hij minuskeer. Nou, dat weet ik.
Wat om 12 zitten weer. Ja. Dus ik kwam op een fiets en die weer. Ja. Dan weet je het. Dan weet je het. Toch weer. Toch weer. Ja, we hebben weer die hem gezet. Wat doen die? Ja. Als je houdt alles op, dan moest ik niet meer naar de merk. No? Of net naar de merk, nee, dan moest hij een paar kleren en wat smet en wist wel uiteindelijk door zetten alles op slot in die periode. Doen samen met alleen bijpraten ze nou en dan. No? Dus zou je dit ontzien. En hij heeft een plot over vroeger en zo? Nee, is dan al. Ja, eerst vroeger je daar volle beter, no? Dat wist ik wel tegen. Ja, heeft dat net maar gekregen? Vroeger is alle beter weg, joh. Zitten wij trouwden toen vrees je zo'n leurt die het goed vond. Ik ben een keer op een trouwerij was gaan omgezet. Daar vrezen hun bijen dat hij het goed vond, dat hij met hem trouwde. Zelf heeft hij het vroeger. Wie de vrouw je vroeger ik mooi? Ja, mooi. Ze wint zo mooi, ze bedekken dat mooi al. Zeker dat al, je weet van. Weer gewoon een ontdekkingstocht, voor die, nou weet ze alles al. Ja, die verrassingen. Weer voor onze wereldreis. Wij moesten daar weer uitzitten. Ja, Rip kwam een keer bij me dat ik maar naar het wijn bestrekken. Hij zei ik maar een grote plaat wijn hebben. Nou, ik zei ik heb niet staan. Hij kwam daar niet aan en hij schudt er eens onder. Hij zei deze meid raak ik niet optellen, maar dan valt het ik aan. Nou, Jan er niet meer, hè? Nee. Ja. Ja, de famkes mochten vroeger net maar mijn broek gewoon in de klas komen. No? Nee. Nee. Dat begint al in de sprongers. Mijn broek niet. Nee. Dus in de winter daar de broek gewoon op de fiets, maar in de klas kwam de lange broek uit. Ja. Ja, dat doe ik, zeg. Hij stond dat ik nog mooi naar. Ik net, maar mijn vrouw wel. Wel? Ja.